Oh, jij bent helemaal daarachter. Holy shit. Oh, oh. Wat moeten we doen? Wat? Wat? Wat moeten we doen? We moeten lopen. We moeten... We lopen eerst naar elkaar toe. Oh, oké. Ja, kom. Kun je van benen wisselen? Niet, het gaat gewoon in... Oh, je kan niet naar elkaar toe. Heb ik geen kop? Ik heb geen kop. Kijk naar je schaduw. Oh ja. Ah! Oh nee, we moeten eerst een kanon in dat ding laden volgens mij. Yep. Holy fuck. Oh, mijn arm is gewoon een treppen. Mijn arm is een treppen. Oké. Oké. En... Ga ik niet vooruit? Hoe loop ik nu? Ja. Middelmuisknop, ik heb hem al. Holy shit, kerel. Hoe de fuck pak je dat ding vast? Nee! Laat vallen! Ik ben hem wel aan het aaien, maar... Kan ik crouchen? Oh ja, safe. Ik kan hem niet aanpraten. Waarom kan ik hem niet oppakken dan? Waarom is dat ding niet maar 1 kilo? Hij is maar heen en weer aan het rollen. Fuck sake. Ik ben nu in bidden, is dat ook goed? Jo. Al spannend muziekje ik. Oké, pak hem vast, pak hem... Heb je hem? Nee. Pak hem vast. Pak hem vast. Oké, hij ligt nu vast. Heb jij de middelste kanon wel al te pakken? Het wat? De kanon. Dus een kogel. Een kogel. Een munitie. Ja, heb je die Ik al? had hem. Ja. Ik heb Ik die... had hem. Ja. Dat telt niet. Oh, wacht. Ik krijg dat ding niet eens vastgepakt, gek. Zit er niet toevallig toch eentje in? Nee, er zit echt niks in, hè. Nee. Tering! Ja, ik heb een. Ik heb hem vast. Oké. Heb je hem ook? Lopen, Erin. lopen. Nee, ik ga het nu doen. Oh, dit wordt precisiewerk. Ik ga het nu nooit... Oh. Oké. Red the needle. Als ik niet eens zie, hoe kan ik hem dan... Oh. Kut! Kan dat nog in zitten bijna? Serieus? Ja. Het puntje zit erin. Ah, ja, ik heb hem erin volgens mij. Nee, echt? Ja, weet niet zeker. Ik durf niet los te laten. Nee, niet erin. Godverdomme, ik dacht dat ik hem erin had. Oké, je kunt alles wat we nu zeggen heel raar opvatten trouwens. Maar goed, laten we even negeren. Yep. Ik dacht dat ik hem nog in had. Dat komt er goed. Oh, slecht. Oh. Als ik hem nu loslaat, jongen, dan wil ik de shark. Dan kan ik helemaal opnieuw beginnen. Yep. Join ga- the club. En dat wij geen gezicht hebben, vind ik ook creepy as fuck. Maar even, ik ga even opnieuw beginnen. Even andere tactiek.
Waar is hij nou naartoe? Ik heb hem al vast volgens mij. Oh hier. Oh shit, hij hangt op mijn rug. Hoe kan ik dit nu doen? Ik vind het best wel grappig dat we gewoon... Heb ik hem nog? Nee, hij valt eraf. Zo, oké. Oké. Nou, nu is het gewoon een kwestie van mikken. En op het juiste moment erin rammen. Nee, dat klinkt me lekker. Mijn arm is gedraaid. En omdat die gedraaid is... Nee, mijn arm is goed. Hij heeft hem gewoon echt met de vingertoppen vast, hè. Balls deep. Nee, dat niet, maar wel... Nee! Ik heb hem losgelaten! Godverdomme! Ik zie nu wel mijn mooie hakjes. Godverdomme, kan ik hem nu op in pakken? Dat ook al 3 uur. Godverdomme. Ik zeg te vaak godverdomme, sorry. Maar, oh, godverdomme. Oh jong. Oh. Oké. Oké, ik heb er een vast. Nee! Ik heb hem losgelaten. Jij ook join de club. Ik ga lopen. Oké, wie wil nu extreem? Oké. Het duurde de game te lang. Hij speelt het liedje nog eens opnieuw af. Ik heb precies hetzelfde. Oh ja, dat helpt, dat helpt, dat helpt. Goed zo. Nee, nee, eronder houden. Eronder houden, je hand eronder houden. Nee, eronder. Goed zo. Goed. Naar links, omhoog, omhoog. Godverdomme. Oké, onder. Goed. Ja. Hebben hem. Serieus? Ja. Oh oh. Hij zit erin. Hij is erin. Hij zoekt een hele meer die van mij. Wat moet ik nu doen? Geen idee. Ik ben nog niet eens zo ver. Waar is mijn arm, hè? Mijn arm is... Ik zie de schaduw van mijn... Mijn armen zijn eruit. Oh, wacht, daar is een arm. Daar is 1 arm. Verlos één me. arm. Verlos Ik ben me van één- deze ellende. Ik ben 1 arm kwijt. Nou, je hebt er toch nog een over, of niet? Oké. En nu, ik heb hem geladen. Je schiet dan op mij, jongen. Hoe schiet ik dan? Oké.
Goed, ik ben hem aan het richten. Oh. Wat leuk is... Als die mis is... Oh. Puntjes erin. Nee, puntjes eruit. Ah. Ik zat gewoon verdomme het puntje erin. Als je kunt dit zo verkeerd opvatten, hè. Hoe schiet dat ding eigenlijk? Oh, is dat het? Ik hoor al... Ja! Ik win! William Suicide Kill Anthology! Je hebt jezelf op blazen. Oh, fantastisch. Ik heb wel... Wat? Wat? Ik miste de dode arm. En nu? Ik zie jou nog steeds bewegen. Ik heb gewonnen, ik vind het goed, kutspel, app en de volgende. Oké, daar zijn we weer. Oh. Dit kan niet. Oh. Jij bent rood. Dit kan niet goed gaan. Oké. En... Bam. Start hem. Gewoon opgeluid. Ik ook, maar hoe? Ga mezelf wat iets. Bakken. Ik ga tegen u aan. Dank je, Ruud. Hoppa! Oh, vast! Nee! Motherfucker! Voorzichtig! Stop! Naar voren! Ik zeg naar voren! Ik weet niet wat ik doe! Fuck yeah! Holy shit! Oh, dat ziet niet op dit. Ik ben achter. Wat dat ding gaat smel! Oh nee! Ik rap. Dit is echt zo fucked up. Nee. Ik heb een arm niet ver genoeg naar achter. Naar voren. Slow and steady. Yeah. Slow and steady. Ik ben al Ja, opscheppen. Ik heb met één hand ben ik aan het sturen. Go. Ik ben over de brug. Nee! Hij heeft me losgelaten. Oh. Even rondjes draaien. Oh. Oké, en dan oh. Oké. Daar gaan we. Au. Sta stil. Fuck. Nee, de verkeerde kant. Kut. Omhoog lul. Waar ben je? Dus dit is bij het begin. Oh, ja zeker. Fuck you, doe maar fucking nee zelf. Ik krijg hem hier in het gat te zingen.
Dat klinkt lekker, wil je me zeggen. We zijn zo lekker op dreef. Hoppa, Rob. Wat zak, ik hang vast. Ik krijg een studie vast. Rustig naar voren. Slow and steady. Niels, slow and steady! Slow and steady! Oh, daar ga ik. Ik ben rondjes draaien. Wat een kutgeluid. Dat je echt niet goed af, Rustig. Ik sta stil. Dat is in ieder geval duidelijk. Kan je uitstappen, dan ren ik daar niet toe. Rustig naar. Rustig naar boven. Nee. Rustig naar achteren. Rustig. Ga maar een beetje naar voren. Een beetje naar voren. Nee, dat is naar achteren. Nu naar voren. Goed zo. Pak maar stuur. Liefste met meer vingers dan dat. Nee, niet de hand naar binnen. Op het stuur. Niet. Nee. Ja, jongens. Oké. Langzaam. Slow and steady. Slow. Hoe de fuck rijd ik nu? Hoe de fuck rijd ik nu? Oké. Oké. Hup. Pak dat ding fatsoenlijk vast. Goed, je kunt hem links remmen. En sneller laten gaan. Oh. We hadden allebei 0 laps, hè. Ja, ik zag hem vast. Ik kan echt die kant op. Ik kom je redden, Bas. Ik ben ook onderweg. Oh, maar nee, waarom? Hij heeft mij een afwegje naar rechts. Ja, hij heeft mijn oog. Ach, man. Ja. Ik kom achteruit naar jou toe. Is dat ook goed? Progress. Ja. Ah. Ja, ik ben weg. Finally. Daar heb ik goed 10 minuten op zitten doen in dat stukje. Ja, we onderweg. Oh. Ik ben onderweg. Kom van. Kom maar. Wow, going full speed. Holy shit, man. Hoe je recht blijft. Ik vind het echt kachtig leuk, hoor. Slow and steady. Pak het stuur. Doe het fatsoenlijk. Pak het stuur. Rij. Niet de muur. Oké. Slow and steady. There we go. Ding is op de map. Zie je het map? Serieus, fuck off. Oké, ik ben al 5 meter verder. Oh, daar ben je. En ik hang vast. Hang maar vast. Naar achter. Slow and steady naar achter. Nee, ik maak een rondje. Nee! Zet er weer. Kom weg. Go. Hallo. Fuck you. Blijf in limbo. Hey, waar ben je? Ja, oh, mijn motor is uitgevallen of wat? Mijn geluid is weg. Ja, mijn ook. We duren te lang. Ik denk het ook dat ze door de geluidjes heen waren. Wee!
Wee, een rondje te rijden. Ik wil op zijn minst 1 keer met jou botsen. Oh, wil ik hem vol naar voren duwen. Oh, ja. Pak hem vast. Die... Ja! Katje. Ik ga wel nog een rondje. Ik heb net jezelf voor naar voren en naar achter. Dat kan ook. Heeft u... Wow! Die zag ik nog. Oh. Ik zie echt gewoon helemaal niks van de baan. Ik heb niet eens op de baan gereden, het hele potje. Ik heb alleen maar de zijkant geraakt. Wee! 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 Ik zet hem nu naar achteruit. Hey, goed, dit is mijn... Weet je wat? Hup. Zo. Dit vind ik van karten. Fuck you. Fuck you. Kom maar toe. Full throttle! Der volle Trottel!